Wij zijn Verstegen, Spices and Sauces. Wij zijn gespecialiseerd in specerijen en dus ook in sauzen. Waarbij wij onze ingrediënten kopen uit 50 origines, ofwel landen van herkomst. Waarbij we ongeveer 1000 ingrediënten inkopen bij zo'n rond de 250 leveranciers wereldwijd. Duurzaamheid is bij Verstegen verweven in alle afdelingen. Het staat in onze statuten, het staat in alle strategieën die we hebben. Elke afdeling is hier ook bij betrokken. Er is recent een hele nieuwe strategie bepaald, waarbij duurzaamheid centraal staat en ook verweven is binnen alle afdelingen. Dus alle afdelingen zijn zelf verantwoordelijk om duurzaamheid te verweven in hun afdelingsstrategie. Mijn naam is Micha Havermans, ik ben Sustainable Sourcing Manager binnen Verstegen. Eigenlijk hebben we deze functie in leven geroepen om de linking pin te zijn tussen ons duurzaamheidsteam en ons inkoopteam. De stakeholders die wij betrekken binnen onze ketens zijn voornamelijk de leveranciers. Dus wat wij proberen te doen is om de keten zo kort mogelijk te krijgen, waarbij wij rechtstreeks met onze leveranciers handelen en waarbij de leveranciers dan weer met onze boeren handelen. Het fijne hieraan is dat wij in de lokale context dus met een leverancier werken en waarbij die leverancier, waarbij we met hen samen gaan kijken van oké, hoe kunnen we dan de boer daarbij het beste helpen. Je komt niet anders tot een duurzame keten als je dat samen doet, samen met anderen, met zoveel mogelijk partijen. Dat is ook hier lokaal, met de overheid, met onderwijs, met organisaties in Nederland. En natuurlijk ook omdat wij van die hele spannende ketens hebben in hele verre landen, waar al die mooie specerijen van ons vandaan komen. Ook daar moeten we natuurlijk zoeken naar de juiste stakeholders. En wie zijn dat dan? Dat kunnen NGO's zijn, dat kunnen plaatselijke leveranciers zijn. Dat kunnen ook boerenorganisaties zijn, maar ook onderwijs in bijvoorbeeld Indonesië. En met al die verschillende stakeholders werken wij samen en dat is echt cruciaal. Zonder die anderen kunnen wij niet bereiken wat we willen. Een hele belangrijke partij voor ons was Fairfood. Fairfood is een Nederlandse organisatie die heel veel afweet, bijvoorbeeld van onderwerpen als transparantie, blockchain, maar ook onderwerpen als leefbaar loon, leefbaar inkomen. Hele belangrijke zaken in het verduurzamen van je keten. Waarom doen we dat nou bij Verstegen? Er zijn natuurlijk heel veel redenen voor. Een van de redenen is, wij zijn een familiebedrijf, dus het belang van toekomstige generaties staat voorop. Dat zijn de toekomstige generaties van de familie, maar ook mijn kleinkinderen, jouw kleinkinderen, jullie kleinkinderen en ook de kinderen van die boeren. Dat is echt waar het om draait. De toekomst van ons bedrijf is ook heel erg afhankelijk van alle duurzame ondernemingen, duurzame programma's die wij hier initiëren. Ja, toen wij natuurlijk lang geleden begonnen met verduurzaming en met het hebben van impact met die boeren, hadden we ons een klein beetje misgerekend op de afstand die er is. Wat we inmiddels hebben ontdekt is dat je echt ter plaatse aanwezig moet zijn. En je moet langdurige relaties aangaan. Dat is echt heel erg belangrijk. Het is niet zo dat je als Europese, als Nederlands, als Rotterdams bedrijf nu komt en dan zegt van kom we gaan het zo doen en dan ga je weg. Nee, het gaat altijd om een langdurige relatie. En dat wil zeggen dus dat je aanwezig moet zijn, dat je de mensen bij moet betrekken. Bij Verstegen zijn we inmiddels met het onderwerp natuurlijk al heel lang bezig. Hè? Ik denk al sinds 2005. En een van de eerste dingen waar we mee aan de slag zijn gegaan is hoe maak je nou die supply chain, die keten, zo kort en zo transparant mogelijk, zodat je een dialoog kunt starten met de boer. Een groot voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld nootmuskaat. Nootmuskaat komt uit Indonesië en daarvan zijn we heel erg goed gaan nadenken van hoe bereiken we nou die boer. Je zit er toch verspreid over een groot gebied en niet altijd even makkelijk te bereiken. Nou, dat doen we door gebruik te maken van lokale hubs. Kleine groepjes waarbij er één champion is, dus één iemand die is getraind en die trainer gaat dan vervolgens die boeren trainen. Veel belangrijker dan dat wij ze allemaal trainen, want daarmee creëer je in feite eindverantwoordelijkheid en eigenaarschap bij die boeren, bij hun eigen mensen. De mensen daar hebben te maken met andere uitdagingen dan wij hier hebben. En daarom moet je daar ook bij aanwezig zijn. En ook heel belangrijk is dat je een dialoog aangaat met die mensen, dat je ermee spreekt. Vul het niet zelf in, want dat kunnen zij veel beter dan wij. Het is een continu gesprek, daar moet je continu mee bezig zijn. Ik vind zelf altijd dat we ook niet over projecten moeten praten, want een project dat impliceert dat je er ook een punt achter zet.
veel met het over programma's praten. We beginnen iets en dat is eindeloos. Het is niet klaar. Je moet het blijven herhalen. Je moet het onderhouden. Net zoals je elke relatie moet onderhouden. Een mooi voorbeeld van een programma die we doen in Banca Indonesië is een voedselbos die we daarop hebben gezet voor witte peper. Een voedselbos is een manier van regeneratieve landbouw. Het programma wat we daar hebben opgezet is een pilotboerderij waarbij we trainingen kunnen geven aan boeren uit de omgeving, zodat zij ook kunnen zien hoe zij op deze manier hun peper kunnen verbouwen. Een van de hele belangrijke lessen die we hier hebben geleerd is dat we de lokale context echt nodig hebben. Wat we in het begin fout hadden gedaan was dat we op een papier een ontzettend mooi voedselbos hadden bedacht met 10 verschillende gewassen, waarbij eigenlijk in de praktijk die gewassen niet kwijt konden. Er was geen markt voor. Dus om die lokale context erbij te betrekken en het betekenisvol te maken, hebben we echt geleerd in dit project. Een van de uitdagingen die we zien is de culturele verschillen. Dus waar wij ontzettend gefocust zijn op de langere termijn nadenken, zie je toch dat dat in landen van herkomst soms iets minder is. Waarbij het voor ons ontzettend belangrijk is dat als we een specifieke boerengroep trainen, dat zij ook voor een langere tijd aan ons die peper kunnen leveren. Onze collega uit Indonesië is ontzettend belangrijk voor ons omdat hij de verstegen context mee kan nemen tijdens de gesprekken die lokaal gevoerd worden tussen bijvoorbeeld een overheid, een onderwijsinstelling, de leverancier, de boeren en dus verstegen. Eén tip die ik mee wil geven en die ik heel belangrijk vind in de dagelijkse praktijk wat ik meemaak, is neem echt die lokale context mee. Dus heb je niet de luxe zoals wij om een collega neer te zetten in origine, zoek dan echt de verbinding met lokale NGO's, met lokale partners, zodat zij de lokale context mee kunnen nemen en de programma's ook daadwerkelijk betekenisvol te maken.